Het leek het haast een symbolische handeling. Staatssecretaris Joop Atsma die het stoomgemaal op een lemmer uitzet. Het is een teken dat de situatie in Friesland weer zo goed als normaal is. Het wetenschap zocht tevreden waarom op de aankomende weken. De oevers en dieken hadden het generaal goed houden en ook de buffergebieden naar haar werk dienen. Toch wie het op grondplakken flink spannend, leek als op de but bij Grauw. Wat natuurlijk wel eruit is naar voren is gekomen, dat er nog een aantal zwakke plekken in ons systeem zijn. Daar moeten we niet geheimzinnig over doen. Voor een deel wisten we dat ook wel, weten we dat ook wel. Omdat namelijk het hele oevers- en kade herstelproject nog niet is afgerond. Daar doen we nog een aantal jaren over, dus we weten ook waar nog tekortkomingen zitten. We gaan kijken waar de risico's nou het grootst zijn geweest en dan moeten we bepalen wat we daar gaan doen. De komende tijd wordt besjoen op hokere plakken de zo gauw als mogelijk actie komen mat. Ik zal de discussie via het worden hoe de nut en noodzaak van een nijgemaal bij Lauwerzeeg. Blijft toch de vraag wat soks wel te voorkomen is. Zoals het hele probleem van de verweking. Als er dus heel lang water tot aan het topje van de kade staat, dan krijg je die verweking. En je kunt dus de kades 3, 4 keer zo hoog maken en dan heb je minder last van die verweking door die druk van de kade zelf. Ja, dat wil niemand in Friesland. Daar hebben we het geld niet voor over. Het zou ook gek zijn om dat geld allemaal uit te geven. Dus je weet dat je bij dit soort lange periodes dat je dit soort dingen krijgt.